Kleuren. Het is hetgeen wat een club maakt. Wat men ziet, wat men draagt. Generatie op generatie. Steeds iets anders. Ieder in zijn eigen tijd. Altijd met hetzelfde doel. Begonnen in het geel en zwart, nu al jaren in het oranje. We weten onze oorsprong en zien onze toekomst. Die route ging op en af, zoals bij iedereen. Onze herinneringen blijven, ongeacht wat men ervan zal vinden. Maar één ding is zeker: in goede en slechte tijden, Keimerse Boys zal ons altijd binden.